Muisje Mila, het kinderboek van Mariette Verstegen, is vertaald door Marielle van den Munkhoff naar het Venrays dialect. Bij Biblionu vond er een bijzondere uitvoering van dit verhaal plaats. Marielle gaat zo dadelijk het boek voorlezen in het Venrays dialect. En ik ga het uitbeelden. Ik ben Muisje Mila en ik laat de kinderen zien wat er dan allemaal gebeurt in het boek. Muisje Mila, dat is een boek dat gaat over Mila. Een prachtige griezenmoes met zwarte kraluurtjes. Ze woont met haar papa, mama, broertjes en zusje in een schattig moezenhulke op de boerderij van boer Hans. Waarom heb je ervoor gekozen om de samenwerking aan te gaan om in het Venrays dialect jouw boek uit te gaan brengen? Nou, omdat ik dialect heel erg belangrijk vind. En het leeft op dit moment ook heel erg in Limburg. En ook in Midden-Limburg en in Zuid-Limburg. Ze willen dat steeds meer integreren op dagverblijven en op scholen. Het is ook heel belangrijk dat je in je eigen moederstaal kunt praten, dat je je kunt uitdrukken. En toen ben ik de samenwerking aangegaan met Marielle. Marielle van Veldeke, die kan heel goed vertalen. Dus die heeft het boek voor mij vertaald. En dat heeft ze perfect gedaan, heel mooi. Zij wilde heel graag het boek uitbrengen in dialect. En ik doe niets liever dan mooie vertalingen maken. En het dialect uitdragen, want dat willen we als Kring Veldeke enorm goed doen. En vooral ook om de jeugd erbij te betrekken, zodat het dialect niet verloren gaat. Want als de jeugd het niet meer gebruikt, dan sterft het uit. Dus daarom is het zo leuk om juist een kinderboek in het dialect te hebben. Om ook de jonge mensen te kunnen bereiken. En we hopen dat veel ouders en grootouders gaan voorlezen aan hun kinderen in het dialect. Dan hebben ze tenminste wat te kiezen. Waarom is dialect zo belangrijk? Nou, dialect is onze moedertaal. Het verbindt ons aan de plaats waar we opgroeien. Het is de taal van het hart. En er is ook wetenschappelijk bewezen dat het opgroeien met dialect heel goed is voor de taalontwikkeling. Het is eigenlijk, je spreekt van huis uit dialect. Je krijgt overal anders ook het Nederlands mee. Dus het is in feite, geeft het je dezelfde waarde als een tweetalige opvoeding. Het taalgebied in de hersenen wordt extra gestimuleerd. En het is bewezen dat kinderen die met dialect opgroeien later beter scoren in het Nederlands dan kinderen die dat voordeel niet hebben. Dus ja, dat is gewoon fantastisch. Het is natuurlijk best wel gecompliceerd, omdat alle plaatsen weer net een ander dialect hebben. Maar dat maakt het ook juist zo rijk. In de bibliotheek vinden met regelmaat voorleesactiviteiten plaats. Eigenlijk hebben we iedere week, iedere woensdagmiddag om 3:30 hebben we al voorleespret. Dan komt een van onze voorleesvrijwilligers iedere week een ander boek voorlezen. En daarna is er een knutselactiviteit. Maar volgens mij is het wel een van de eerste keren dat we echt gaan voorlezen in het Venrays dialect. De afgelopen weken zitten er ongeveer tussen de rond de 20 kinderen bij voorleespret. Dus dat is echt een heel mooi aantal. In januari gaan we starten met een voorleespret op vrijdag. En dat is een samenwerking met het Rijland College. En dan komen de scholieren van het Rijland komen voorlezen hier voor de kinderen. Dus dat vind ik zelf ook wel erg een mooie samenwerking. En we proberen ook gewoon de toevallige bezoeker die hier is ook echt erbij te betrekken. Dus te laten zien, het is gewoon gratis. Je kan iedere week aansluiten als je wilt. Maar ook 1 keer in de maand. Het is heel vrijblijvend en toegankelijk. Ze gaat stevig op haar achterputjes zitten, mekt haar rug recht en denkt: ik kan al goed zingen en koordansen. Ik kan nou nog niet over de grasspieren springen, maar ik gooi het lieren. Voorzichtig springt ze van steen naar steen. En uiteindelijk gaat het ook lukken.